goedemiddag. Hoi. Is papa of mama thuis? Nee. Nee. Mijn moeder is naar de winkel. Mama is naar de winkel. En mama, dat is Kim. Ja. Oh. En wanneer komt ze terug? Weet ik niet. Is dat de winkel hier in het dorp? Ja. Oh, de supermarkt. Ja. Oké. En wie ben jij? Ik ben de dochter, de oudste. De oudste. En hoe heet jij? Destiny. Ik heb nog een zusje binnen zitten. En hoe heet die? Dawn. D-A-W-N. 5 jaar. En hoe oud ben jij, Destiny? 9. 9. En zeggen ze altijd Destiny of Ja. korten ze dat af naar Des of zo? Nee. Oh. Alleen mijn beste vriendin doet dat. Maar dat ben ik wel gewend. Oké. Dus misschien zouden we dan straks terug moeten komen. Ja, oké. En papa, waar is die? Is die werken? Papa die is werken, die is vrachtwagenchauffeur. Die komt vanavond pas thuis. Nou, ik vind dat je dat heel netjes doet, Destiny. Ja, eigenlijk mag ik Kut. de deur niet open doen als ik alleen thuis ben met mijn zusje. Maar ik doe het toch maar, anders ben ik niet echt een beetje een perfecte huisvrouw. Laat ik het zo zeggen. Er schuilt een perfecte huisvrouw in jou. Ja. Doe je nog meer dingen in het huishouden dan, om mama te helpen? Ja, kattenbak schoonmaken, badkamer schoonmaken, stofzuigen, katten verzorgen, hond verzorgen, kippen en konijnen verzorgen, visvijver, post soms eruit halen. Voor de rest weet ik het niet eigenlijk. Destiny, ben jij nou de perfecte dochter? Weet ik niet. Weet je wie wij zijn eigenlijk? Nee, Je hebt geen totaal flauw idee, hè? niet. Nee. Weet je wat L1 is? Ja, dat wel. Oh, wat is volgens jou L1? Een tv-programma, dat weet ik. Kijk. Alleen de rest weet ik niet. Kijk, daar staat onze auto. Ja. Spreek je ook Limburgs? Nee, Nee. alleen Nederlands. Ik kan niet zo echt Tienders of Limburgs. En papa en mama, zijn die wel van Tienraai? Nee. Ook niet? Nee. Mijn moeder komt uit Bergen en mijn vader komt uit... Hij heeft op heel veel plekken gewoond, dus ik weet niet precies wat zijn geboorteplaats is. Oké. Maar hij is vrachtwagenchauffeur? Ja. Oké. Hey, wij maken een programma. Ja. Dat zal ik je even uitleggen. Dat heet Onderweg. Staat achter op de Mini. Ja. En wij rijden dan rond. En als we ergens iets zien waarvan we denken... Ja. Hey, dat zou een interessant verhaal kunnen zijn. Ja. Dan bellen we aan. En dan proberen we met de mensen een gesprekje aan te knopen. Ja. En nu hadden wij gezien dat hierboven staat... Funhouse. Funhouse. Kun jij ons vertellen wat het verhaal is achter de Funhouse? Ik weet het niet zo heel goed. Maar dat huis daar met die hele volle tuin met bloemen en die driehoek daarin. Dat Ja. was vroeger volgens mij een steenfabriek. Een steenfabriek? Ja, want hier achter ons huis, daar heb je nog een soort van huizen. Er staat gewoon een hele wijk. En daar staat een bordje met dat er een steenfabriek daar ergens in dat huis is geweest. Ja. En dat is dus nu omgebouwd tot huis. Voor de rest weet ik niet zo heel veel. Maar ik weet wel dat mijn moeder uit Bergen komt. Ja. Mijn vader die heeft op verschillende plekken gewoond. Hij woonde in Wel. Groningen heeft hij gewoond. En mijn opa en oma wonen op het Zonnehof hier in Tienerij. Waar is het Zonnehofje? Het Zonnehof, dat is klinkt wel bij... heel gezellig. Ja, dat is een bejaardentehuis. Dat is bij mijn school. Ik weet niet of je de KC Stip kent. Was vroeger de Maria School. Nee. Waar ligt de school dan? Die ligt als je hier de weg in gaat. Ja? Dan kom je een huis met geitjes tegen en daar langs zit een school. Oké. Oh, wacht. Ja, dat En weet daar ik wel. zit ik op school. Oké. Wacht even, jij bent 9, hè? Ja. Groep 5. 5. Ja. Na de zomervakantie naar 6. Oké. Maar heel makkelijk overgegaan? Ja. Nee, want je bent ook een hele tijd niet naar school geweest dan, hè? Hoe ging dat dan? Eerst vond ik het wel een beetje saai, omdat je dan zeg maar niet met je vrienden kan spelen. Ja. En je moet dan ook nog heel veel huiswerk thuis doen.
Rustig. Sorry. Onze hond is een beetje de weg kwijt. Want je zag dus je vriendinnen niet. Ja. En, oh, dat is een flinke. Ja, Dat is Don. Hallo Don. Hoi. Ik denk dat ze een beetje raar vindt dat jullie voor ons huis staan. Oh, Don is aan het wisselen. Daar komen grote mensentanden aan. Ja. Blijven lachen, het ziet mooi uit. Kan ik jullie wat te drinken aanbieden? Nee Zal ik joh, dat eerst nee, vragen? want we blijven toch 3 vreemde mannen. hè? Oh, oké. Nee, maar we hebben het beste met je voor. Maar je zei 2 dingen. Je ziet je vriendinnen niet Ja. en je moest dan thuis huiswerk maken. Ja, en als je verkouden was en we mochten toen weer naar school in de coronatijd en je was verkouden of je had klachten, moest je thuis blijven. Er al 4 uit. Ja, 4. Ja. Ja. Maar toch niet allemaal boven? Nee. Waar nog meer dan? Hieronder. Kijk, die is eruit, Ja, die is eruit, die 2 en waar heb je het nog mee? Ja, maar wacht. Dat waren de 4. maar wacht eens Don, daar komt die je nu aanwijst, dat is wel een grote mensentand. of niet? Ja. En deze zit los. Maar is dat niet heel raar, want je gaat nou met je tong ook boven tussen, is dat niet heel raar dat er een gat zit? Of ben je er al aan gewend? Nee, Papa Don. noemt mij ook tandloos. Hoe? Tandloze. Papa. Tandloos. Nou, Papa noemt mij altijd tandloze Don. is tandloze Don. Ja. Is papa een grappenmaker? Blondie. Ja, Een papa beetje. maakt altijd grappen. Papa Ramon. Don, heb Grapjes. je de tablet uitgezet of staat die nog steeds aan? Jij bent echt een beetje ook een moeder, hè? Nou, niet echt. Nee? Maar ik weet bijna alles wel in dit huis. Zowat. Zeggen papa en mama ook altijd dat je naar Destiny moet luisteren, Don? Als ze weggaan wel, Als ze maar weggaan? als ze thuis blijven niet. Ja, en als oma op ons moet letten, dan moet Destiny niet over mij bepalen. Nee. Nee, dan is oma de baas. Ja. Oké. Maar en oma is een leuke oma? Ja. Ja. Dat is de oma hier uit Tienraai? Ja. Ja. Die oma die wij hebben en opa, die woonden eerst in dit huis waar wij nu wonen. Maar die zijn dus verhuisd naar het Zonnehof. En mijn opa die heeft ook nog een huisje in Meerlo. Dus die hebben zeg maar zaterdag en zondag hebben ze een soort van vakantie in het huisje bij mijn opa. En Het huis van onze gewoon de opa rest van de is dagen op hebben ze stad. gewoon thuis bij mijn oma. Oké. Gaat het allemaal goed? Ja? Oh, ik dacht, wat gebeurt er allemaal achter me? Maar je had het net over je beste vriendin, hè? Ja. Wie is dat? Amy Hubers. Amy. Ja, dat is, En Amy? Ja? dat is mijn beste vriendin. Dat is een soort van eerste vriendin die ik heb. Ik heb nog andere vriendinnen, maar daar speel ik niet zo heel veel mee, alleen op school. Zit Amy ook bij jou in de klas? Nee, Niet? dat dan weer niet. En hoe zijn jullie dan beste vriendinnen geworden als jullie niet bij elkaar in de klas zitten? We zijn dus, we zijn een keertje op mijn kinderfeestje. Toen was ik volgens mij 8 geworden. Kwam Amy dus en zij zegt dus of zo dat ze niemand heeft om mee te spelen soms. En dat ze mij toen vroeg en toen zat ze dus op mijn kinderfeest. En ze kwam dus bij me spelen vaker. En zo is het een soort van mijn zusje geworden. Ja, is dat zo, Don? Is dat een beetje een soort van zusje geworden Ja, van Destiny? toch? Ja? Ja. Maar niet om het een of andere Destiny, maar je hoeft niet veel vriendinnen te hebben. Als je er maar één Nee, hebt dat die is super waar. goed is. Dan Toch? heb je al een Ja, vriendin. alleen mijn vriendin en ik die zijn niet even hetzelfde als de rest. Want ik heb ADHD en mijn vriendin heeft cerebrale parese. Ik weet niet of je dat kent. Wat zeg je? Cerebrale parese, ken je Nee. dat? Dat heeft zij dus. Dan heeft zij last van haar hand, die kan ze niet zo goed bewegen. Ze had eerst spalten, maar die hoeft ze nu niet meer te gebruiken. Daar heeft ze een kastje voor. Val niet, hè, Don? Nee, dat doen we allebei. Dat is een kleine slingeraap, is het. Maar kun jij Amy een beetje helpen dan? Ja. Ja? Ja, maar ze kan zelf ook heel veel dingen die ik dan weer niet kan. Vertel.
Wat kan Amy wat jij niet kan? Ze doet boksen en ik zit op korfbal. Dus soms als we dan bij haar op de Nintendo Switch zitten en we doen het boksspelletje, dan wint zij bijna altijd. Op de Nintendo? Ja. Hé, maar als ze last van de handjes heeft, hè? Ja. Hoe kan ze dan wel boksen? Ze heeft dan wel, zeg maar, ze kan goed boksen. Ze kan wel bijvoorbeeld haar vuist maken. Alleen dan heeft ze wel bijvoorbeeld dat ze heeft wel vratjes op haar hand zitten en zo. Maar daar kan ze nu heb wel ik goed ook. mee. Ja, een vratje. Het groeit er binnenin. Maar het gaat ook weer weg. Hey, wie heeft die mooie ketting gemaakt met jouw naam erop? Die heeft mijn oma van mijn vrouw gekregen bij de... Nee, Ja. die hadden wij konden die Nieuwe. een keertje maken. Nieuwe oma had die gegeven. Meiden, Ja. ik vond het super leuk om jullie even te leren kennen. En ik vind jou echt wel een heel zorgzaam meisje. Ja. Maar ik ben ook niet zo van als er aangebeld wordt, sorry. En er staan mensen voor de deur die ik niet ken. En dan doe ik zo bijvoorbeeld, ik ben niet zo'n buitensluiter en die laat de mensen gewoon buiten staan. Ik ben wel gewoon zo iemand die open doet. Maar eigenlijk moet je wel naar papa en mama luisteren. Hè? eigenlijk Dus wel. zullen we afspreken dat de volgende keer, Ja. als er iemand aanbelt en wij zijn het niet, Ja. dan ga je daar achter het raam staan. Ja. Ja? En dan hou je de deur dicht.